Goeiedag. Goeiedag. Wat doe jou? Ik ben aan het meten. Wat dan? Nou, je moet naar de beplanting en ik ben even aan het meten hoeveel ik broeken maar. Je werkt hier bij de gemeente. Nou, voor de Empertech voor sociale werkvoorziening, maar we doen heel soort werk voor de gemeente, ja. En wat komt je? Je komt hetzelfde hier Perken. Kijk eens dit, wordt hier in soort. Dus ook die kinderen direct aan. Die werden aansnoeid bij de groene dag. Die komen weer en je komt gewoon naar in. En dan krijg je die al je schutterige roosjes in. En dan wordt het gewoon in geheel, weet je wel. Dan krijg je een sluitend steekje. Dat is de bedoeling. Nou, dit is echt een mooi werk. Ja? Ja. Iets na je maatje, dat is hartstikke mooi. Mooie werk als naaien plantjes en zulke dingen. Nou, dat vind ik mijn lust in mijn leven. Er is wat rekenwerk bij en wat uitzetten. Nou, en iedereen die heeft een producten mooi. Nou, ja. Je maakt het weer mooi. Dan maakt het wel mooi, ja. Dat proberen we. Bij Empatech werk je dan meestal ja, hoe maak ik dat zeggen? Ja, die hebben vaak een beperking tot de arbeidsmarkt. Ik zei al werk, ik ben erin opgegroeid. Iedereen heeft zijn beperking, maar daar maar een beetje rekening mee houden. Nee. Wat is jouw beperking dan? Nou, ik heb vroeger, toen ik in de jeugd hier weer een best ongemak met de motor. Ik ben trekker op, nou ja, dat is een heel verhaal. Bij trekker op, dan heb ik een handje door de luchtlijn. En bij diekballonnen, nou, daar heb ik eigenlijk alles van hier, ja, rugwervels, alles en stront. Dus dan ben ik weer, nou, heb ik hier heb ik aangekeurd West. Dan ben je 21, 22, 23 hier, wat mij dan? En hij zei, nou, waar gaan we heen? En dan zei hij, is dit net wat voor jou? Dat probeer ik. Ja, ik zei, ik ga het proberen. Nou, ik ben nu al, denk ik, 15 jaar in 2 weken ziek geweest. Dus ik heb er wel veel en aardig gedaan. Ik vind het prachtig mooi. Van jouw jontje, van dat ongemak, wat wil je doen? Jouw dream? Vaker, hè? Toen mijn dream weer. Och, teken me, dat vrees me wat. Wat wie mijn dream? Nou, dat ik van de hele wereld naar wat jong hoor. Dat wie mijn dream. En dat heb ik later nog wel aardig oppakt. Toen werk ik hier in Zak, ik heb er al aardig aan het reizen geweest. Ik heb al in Nieuw-Zeeland geweest en die kant nu en naar het noorden daar. Op een motor heb ik de hele wereld uit geweest, heel Europa haast. Let er nog wel, na het ongemak? Ja, ik rijd nou nog motor. Oh, dat is geen probleem. Maar net zo hard meer. Een beetje rustiger, jongen.